een weg op bid voor Jeffrey. Het is vandaag Vaderdag. Vaderdag 89. Oh, die ga ik in Amsterdam opnemen. Die vind ik mooi. Die ga ik in Amsterdam opnemen. Huh? Heb ik geverfd? Dit met potlood. Nee, dit met verf. Dat met pot, stift. Ja. Die is ook mooi, zeg. Ja, maar er zit nog wat in. Oh. Dan moet je hele dag aandacht erin zitten. Moet je hele dag aandacht erin zitten. De pet. Nee, sjaal. Dat is mooi. Ja, dat vind ik wel even mooi. Ja. Kom eens. Hey. Hey. Kom. Sorry hoor. Ik zit alweer helemaal in element. Pas op dat niveau, Dies. Oh, wat leuk. Oh. Nog een beeld. Ja, ik ben Jeffrey. Ik ben 56. Ik wil optreden en mijn brood daarmee verdienen. Het is niks liever dan optreden. Zult je misschien afvragen, Disney, wat is dit voor video dit keer? Maar ik heb eigenlijk heel graag dit willen doen voor Vaderdag. Om mijn vader, mijn papa eigenlijk, ik mag hem geen vader noemen. Hij zei altijd, Disney, ik ben niet je vader, maar wel je papa. Wilde ik deze video maken omdat ik zoveel volgers heb. En ik vind dat hij, ondanks dat hij niet meer onder ons is en niet meer leeft, even het verdient om deze aandacht te krijgen. En het was een echt geweldige zanger. Jax is het volgens mij niet mee eens. Maar ja, het was naast dat het een ongelooflijk mooie persoon was met een heel mooi hart, was het echt een geweldige zanger. En ik heb veel te zeggen over vaders en over Vaderdag. Niet alle vaders zijn altijd even goed geweest. En ook als hij is iemand je biologisch vader, dat wil nog niet zeggen dat hij er voor je is. Maar dit was mijn papa en hij was er altijd voor mij. Ik was dakloos, ik heb nu een huis gekregen. Ik heb nu een week lang een nieuw huis. Hey, fucking cool, hey, joh, eindelijk rust. Ik word emotioneel. Have I told you there's no one else above you? You fill my heart with gladness. Take away all my sadness. Ease my troubles, that's what you do. There's a love that's divine. And it's yours and it's mine. Like the sun. Nou jongens, haal de tissues er maar uit. And at the end of the day. You kneel down and we pray to the one, to the one. Have I told you? Oh.
uit, hè? Het ging een beetje fout in het begin, hoorde ik. Ja, timing was niet helemaal goed. Wat ik wel heel goed vond, ondanks dat ik je eerlijk gezegd niet goed genoeg vind voor de Next Pop Talent, is dat je gaf jezelf wel helemaal. Dat vond ik heel, heel mooi. Je hebt mij in ieder geval heel erg geraakt. Ik kreeg echt even zo'n kippenvel momentje. En dat vond ik echt prachtig om te zien. Dus ik hou echt een beetje van u. Nou, je bent ook een leuke man, dat mag gezegd worden. Dank je. Echt waar, maar net niet goed genoeg voor dit moment, denk ik. Ja, mag. Ja, Joffrey, als je zo'n verhaal aan de voorkant hoort, hè, voordat je het liedje gaat zingen, dan doet dat natuurlijk wat met je. Nou, valt er mee, joh. Ik had er nergens los van. Maar dit is niet jouw podium. Ik zie jou meer gewoon in kroegen. Ja. Voel je me ook thuis? Alright, succes. Zeer bedankt. Dank u wel. Ik ben op Radio 538 en ik kom een liedje zingen. I'm gonna give some fucking soul in this song. And that's all I'm gonna do. Hey, Ruudjo. Hey. Alles goed? Nou, ja. 6 fout vanavond. Maar... Oh, heel goed. Maar bijna alles goed. Heel goed. Ja, leuk. We zien het, Jeffrey! Yeah! Yeah, yeah man. Hoe kom je op het idee van al mee te doen aan de Next Pop Talent? Ja, mijn vriendinnen die zeiden dat. En ik denk van, nou, het is toch gratis reclame. En ik dacht erbij, ik wil wel eens weten wat die professionals vinden van mijn stem. En ik hoorde geen slechte kritiek, dus ik wou dus kritiek horen. Nou, ik denk, nou, fucking meegenomen. Maar ik kwam bij de sigarenboer, hij zegt, mijn kinderen vonden je te gek. En ik zeg, ja. En toen zeiden ze, ja, je maakt een vrouw aan het huilen. Ik zeg, dat doe ik elke dag. Here's my troubles, that's what you do. Oké, gozer. Hey, maar dat liedje was voor jou. Too fucking much, mijn zoon, man. Anderhalf jaar niet gesproken. En hoort die z'n ouwe hier op de radio. And he said, fucking love this shit. Thank you, Next Pop Talent. Eén dag voor zij overlijden, zong hij nog één keertje voor ons. Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? You fill my heart with gladness. You take away all my sadness. He's my trouble, that's what you do. You take away all my problems. You fill my life with fucking... I don't know what the fuck I'm singing about. God. Nou, de rest van het verhaal kennen jullie misschien wel van mijn Draw My Life video. En ja, mocht je die nog willen zien, kun je die in de link hierboven nog even terugvinden. En ik wens jullie natuurlijk allemaal een hele fijne vaderdag voor alle leuke papa's en vaders die er zijn. Of ze nou biologisch zijn of niet. Maakt allemaal niet uit als ze maar een papa zijn.